Dank u, voorzitter. Meneer de premier, verontschuldig me misschien voor mijn woorden, maar ik weet niet of ik vorige week last had van een zinsverbijstering of dat u last had van de zonnesteek. Toen ik u zag staan op het klimaatconcilie in de zandbak van Dubai tussen al die wereldleiders. En niet dat ik het u misgun om tussen die wereldleiders te staan, maar er was een prachtig boven uw hoofd waarom u daar stond. En dat was om de wereldwijde capaciteit van kernenergie tegen 2050 te verdrievoudigen. Ik weet nu of u last had van hypocrisie op dit moment, maar u bent in feite de doodgraver van de kernenergie, want in 2050 zal onze laatste twee kerncentrales al 15 jaar gesloten zijn. En ik stel die vraag niet alleen, ik kon die vraag ook vorige week stellen, maar je was hier niet, maar omdat we ondertussen nog een beetje meer bedrogen zijn. Want ik hoor de groene sandalen, met op hoofd mevrouw Tine van der Straten, zeggen dat de belastingbetaler niet zal moeten opdraaien voor de ontmanteling van die kerncentrales. Die ontmanteling zal ongeveer 40 miljard kosten en de lieve dame heeft een akkoord gesloten met Engie dat Engie daarvan 15 miljard zal te lasten nemen. Ten tweede is er ook nog een prijs afgesproken van 70 euro per megawattuur en als ze tekort komen zal de belastingbetaler bijleggen. Nog een ander leugen, meneer de minister. Leugen is een groot woord. Ik zeg dat niet graag. Het is verkeerd. U praat over die small reactoren, die kleine kernreactoren. Er is hier een wet op de kernuitstap. Zolang of dat die wet niet vernietigd is hier in dat parlement, kunt u hoogstens onderzoeksgeld betalen, kunt u hier zelfs geen kerncentrale bouwen, kunt u niks oprichten. Ik heb maar één vraag. Ik heb maar één vraag. Wanneer draait u die wet terug, meneer de minister? Meneer Dekker, deze regering heeft eigenlijk al bij het begin van de legislatuur een energiestrategie uitgezet. En die energiestrategie is enerzijds maximaal te investeren in hernieuwbare energie. Iets waarin we trouwens ook industrieel leiderschap hebben en waar we een forse uitbreiding gaan doen in de Noordzee. En terzelfde tijd heeft de regering beslissingen genomen die enerzijds ervoor zorgen dat de bevoorradingszekerheid kan gegarandeerd worden en dat we zo snel mogelijk kunnen decarboniseren. Ten eerste, premier, is er geen enkel land ter wereld van die wereldleiders waar u naast stond die zijn kernenergie sluit op Duitsland na. Geen enkele. U hebt terug geen woord gezegd. U kunt hier niks, geen investering doen in kernenergie. In kernenergie zonder dat die wet uit de kernuitstap vernietigd is. Ik heb u daar geen woord over horen zeggen. En meneer de minister, wat u gedaan hebt, dat geen dracht ook gezegd. We hebben onze kernenergie vervangen door gascentrales die 42 keer meer CO2 uitstoten. En ten laatste, meneer de minister, als het u menens is, ik kan u een goede raad geven. Er moeten nog 3 centrales sluiten. 15 februari 2025, doel 1. Tihange 1. 1 oktober 2025, 1 december 2025, doel 2. En wel, ik heb je ooit horen zeggen, het is iets moeilijker dan het omdraaien van een koffiemachine. Wel, heeft ze de opdracht dat ze open blijven, dat zal een bewijs zijn van goede wil en vooral van veel gezond CO2-vrij verstand. Ik dank u.